Zo, ik zal even wat schemaatje, maar ik vind het kan dat ze wat smarrig binnen. Maar elke keer maar we even wat bijhouden. Om, maar nu en dan eens, zit er weer wat stof op. Ja, ik ging een keer naar de autorijden. Nou, ik vond Ferrari een prachtige auto voor het al. Nou, ik dacht zelfs even naar de autorij even zien. Toen zag ik daar een standhouder met al die skaalmodellen. Toen zag ik de F40 staan. Ik dacht, die moet ik maar hebben, daar ben ik mee begonnen. En zo is de Ferrari gek een beetje begonnen. Nou, ik heb nog Ferrari klein. Die heb ik gek op een beurs toen in Utrecht had ik die gekocht. En ja, ik dacht, die maak ik ha. Een mooi pet. En nog een mooie jas. Oh. Oh, Geiden, een mooie Ferrari. Ja, maar zien, prachtig. Oh, dit is, nee, dit is, ja, je bent even blijven. Prachtig. Dit is mooi, ja. Ja. Prachtig. Ja. Petje haast al op, Jukko? Ja, een petje haak al op. Mooi. Nou, dan maken we maar eentje erin. Ja. Hé? Dat is, Mooi waar. ja, geweldig. Dit is een heel verrassing. Dit had ik niet verwachten. En hier is een droom van mij uitkomen. Hartstikke mooi. Het is geweldig. Ik ben hier gewoon kwaad van. Dit is het mooiste wat ik nou tot nu toe meemaken ga. Het is schitterend. Ja, prachtig. Even, dat lood al, dat vind ik al prachtig. Hè? Dat is geweldig, geweldig de lood. En ja, de snelheid is echt leuk. Hè? Dat is geweldig. Ja, het gaat boven alles. Het gaat even boven alles. Dat is geweldig. Dit is een hele ervaring weer. Dit is ja, het mooiste wat is als een droom van mij kan jaren.